Goedendag, dit is het TV West Nieuws van woensdag 20 november. Ik ben Jade van Doornik. Het wordt een bewolkte dag met kans op regen en natte sneeuw. De temperatuur ligt rond de 6 graden. De zwangere vrouw die eind oktober zwaargewond wordt gevonden bij haar flat in Leiderdorp en later overlijdt, is de 30-jarige Nalina Boulay. Dat maakte de politie gisteravond bekend in het opsporingsprogramma Team West. De vrouw is vermoedelijk door een misdrijf om het leven gekomen. Wij beginnen deze uitzending met een dringende oproep. Door haar identiteit naar buiten te brengen, hoopt de politie dat ze meer te weten komt over de doodsoorzaak van Nalina. Als die op 30 oktober zwaar gewond gevonden wordt bij haar flat aan de Raaphorst, gaat de politie in eerste instantie uit van een ongeluk. Maar nu zijn er aanwijzingen dat de zwangere Nalina mogelijk door een misdrijf is omgekomen. Een week na haar dood wordt een verdachte opgepakt. Wat we daar nu over kunnen zeggen is dat hij het slachtoffer in ieder geval kende. Hij heeft mogelijk een motief en zijn alibi wordt op dit moment onderzocht. Na de dood van Nalina blijkt dat zij een aantal van haar persoonlijke spullen mist. Dat gaat dan onder andere om haar grote damesportemonnee, om haar telefoon, een Samsung Galaxy, en om haar sleutelbos waar onder andere haar huissleutel aan hing. Ook is de politie nog op zoek naar een man die stond te kijken terwijl agenten Nalina aan het reanimeren zijn. Verder roepen ze iedereen op die iets gezien heeft om zich te melden. GroenLinks Den Haag wil het vrachtverkeer en vuile auto's weren uit de stad om de luchtkwaliteit te verbeteren. Ook wil de partij de maximale snelheid in alle woonwijken verlagen naar 30 km per uur. En een sloopregeling invoeren voor oude brommers. De commissie Leefomgeving van de Haagse gemeenteraad praat vandaag over duurzaam wegverkeer en luchtkwaliteit. Onlangs bleek uit onderzoek dat 3 van de 10 meest vervuilde straten in Den Haag liggen. Het afscheid van het Zuiderparkstadion in Den Haag gaat niet door. Dat laat de organisator Peter Krama weten aan Omroep West. De afscheidswedstrijd zou zondag 15 december plaatsvinden, maar vanwege tijdgebrek is die verschoven naar 1 februari. De gemeente wil echter de sloop van het oude stadion, die gepland staat op 1 januari, niet uitstellen. De tentoonstelling Chanel de Legende in het gemeentemuseum in Den Haag heeft in de eerste maand al zo'n 40.000 bezoekers getrokken. Volgens het museum zijn modetentoonstellingen sowieso populair, maar doet deze het extra goed omdat Coco Chanel een echt icoon is. Na Den Haag is de tentoonstelling over het werk van Coco Chanel alleen nog in Hamburg te zien. Ondernemers in Katwijk zijn blij dat Soldaat van Oranje opnieuw is verlengd. De musical speelt nog tot volgend jaar augustus op het terrein van de voormalige vliegbasis Valkenburg. En in deze tijden van economische crisis is de voorstelling een zegen voor Katwijk. Want voordat je naar Soldaat van Oranje gaat, ga je natuurlijk eerst een hapje eten. Dat doen ze dan in de restaurantjes dichtbij. En wij zijn een van die restaurantjes. Vooral in het weekend heeft restaurant Nevis het erg druk. Dan hebben we gewoon 2 shifts. En vroeg zit je helemaal vol met Soldaat van Oranje. Je eet wat, je drinkt wat. En dan ga je natuurlijk niet zelf naar de voorstelling rijden, merkt ook Ronald Dees. Ja, de 3 jaar dat Soldaat van Oranje nu draait, genieten we toch wel wat extra omzet ervan. Ook hotel-eigenaar Marianne Mol is blij met Soldaat van Oranje. Ik had het zeker niet verwacht, maar het is echt ongekend hoeveel mensen daarop afkomen. Ja. En het gaat al wel een tijdje door, hè? Het is weer verlengd, hè? Nu tot en met augustus. Het is echt helemaal geweldig, echt waar. Ik zeg altijd gekscherend tegen mijn gasten, laat hij nog 10 jaar draaien, dan ga ik met de fut. Goed nieuws voor studenten in Den Haag die op zoek zijn naar een kamer, want daar is het Rode Dorp geopend. Maandenlang is er gewerkt aan het ombouwen van oude arbeidershuisjes tot studentenwoningen. En de eerste student heeft inmiddels de sleutel van zijn nieuwe huis. Op steenworp afstand van station Hollandspoor wordt het Rode Dorp gerenoveerd. Studenten van het ROC Mondriaan Den Haag lopen stage op de bouwplaats. Hier worden 28 arbeiderswoningen uit 1874 omgebouwd tot 200 studentenwoningen. En een groot deel is al af. Leerlingen van verschillende opleidingen werken eraan mee. Roy is een van hen. Ik ben aan het promoveren. De gaatjes dichtzetten. Nou, wat er zo leuk aan is, dat mensen van mijn eigen leeftijd komen te wonen. Ja, dat zou ook bijvoorbeeld mijn klasgenoot kunnen zijn of zo. Dat is toch wel een geinig idee dat je dat dan zelf mag maken. Naast het verrichten van bouwwerkzaamheden zijn er ook studenten die hebben meegedacht met de bouwplannen, vertelt Jaap Uithof van Stedion. We hebben echt veel opgestoken van de ideeën van de studenten ook. Oh ja? En dat is onder andere, dat kun je straks zien hier om de hoek. Hier is een geweldige kast gebouwd. Oorspronkelijk bedoeld voor de studenten van de kunstacademie.
En die hebben dat toen ook aangegeven. Wij zouden geweldig vinden als wij een heel mooi groot atelier krijgen. Nou, die hebben we daar ook gebouwd. Inmiddels heeft de eerste student de sleutels van zijn nieuwe huis. En als alles mee zit, zijn de andere studentenwoningen klaar in februari. En dan sport. Het WK hockey volgend jaar in Den Haag komt steeds dichterbij. Volgende week maandag zijn alle geplaatste landen bekend en zijn alle trainingslocaties ook klaar. Een van die locaties ligt in Naaldwijk en daar speelde het Nederlands herenhockeyteam gisteren tegen België. Voor bijna 3000 toeschouwers verloor Oranje van de Belgen. Fijn dat we een wedstrijd in het interland mochten organiseren, daar waren we natuurlijk apen trots op. Maar dat er dan nog gewoon volle bak is en een ontzettend goede sfeer, daar zijn we heel blij mee. Hockeyvereniging Westland is een van de clubs die tijdens het WK een land mag ontvangen. Geen Nederland, want dat traint bij HDM in Den Haag, maar de voorzitter heeft wel voorkeuren. Spanje, Argentinië, Australië, dat zijn natuurlijk allemaal landen weer die erg mooi zijn en, om te hebben. Maar eigenlijk, laten we eerlijk zijn, elk land wat straks naar het WK komt is ons welkom. Het WK trainingsveld ligt er en is inmiddels geopend. Welk land er ook komt trainen, het kan in ieder geval rekenen op een Westlandse ontvangst. Ik ga je zoenen. En dan kijken we nog even in de kranten van vanmorgen. De feesten van de Voorburgse hockeyvereniging Cartouche worden aan banden gelegd. Dat schrijft de Telegraaf. Bij het laatste feest van de club trok een groep dronken hockeyers slopend door het dorp. Ze vernielden onder meer zijspiegels van auto's en trapten afvalbakken om. De politie hield een 17-jarige dronken Hagenaar aan toen hij een fiets wilde stelen. Het bestuur van de club is bezig om alle raddraaiers in beeld te krijgen. En er zijn nog steeds veel vrouwen die alcohol drinken tijdens de zwangerschap. Het Algemeen Dagblad schrijft dat de 10 grootste verslavingsinstellingen daarom de noodklok luiden. Bijna de helft van de vrouwen drinkt tijdens de zwangerschap wel eens alcohol en zijn zich daarmee volgens de klinieken niet bewust van de gevaren. Kinderen kunnen last krijgen van concentratiestoornissen, verminderde groei en een slecht gebit. En tot zover. Meer nieuws vindt u natuurlijk op omroepwest.nl en op Radio West 89.3 FM. Ik wens u een hele fijne dag.